Mijn naam is Edo-Jan Koster. Ik werk als auditor bij Decra Certification uit Arnhem. Ondertussen een jaar of 9 in dienst ongeveer. Mijn typische dag ziet er als volgt uit. Stap in de auto, ben tegen 8:30, 9:15 bij de klant. Wordt ontvangen. Ik kan me dan installeren. Dan krijgen we de openingsmeeting. De openingsmeeting doe ik altijd samen met de directie of de raad van bestuur. En dan vervolgens ga ik kijken wat voor ontwikkelingen er zijn in en rondom de organisatie. Aan het einde van de dag koppel ik dan terug wat mijn constateringen zijn en dan rond ik daarmee de dag af. Ik toets organisaties op verschillende normen, waarbij informatiebeveiliging altijd wel een kernnorm is, zeg maar. En daaromheen zitten bijvoorbeeld normen als kwaliteit, service management, dat soort normen. Bewustwording speelt een belangrijke rol bij informatiebeveiliging. Vaak zeggen ze dat 80% van informatiebeveiliging is bewustwording en 20% techniek. Dus de focus ligt echt op bewustwording. Vaak zie je ook dat incidenten die plaatsvinden, hè, rondom bijvoorbeeld cyberincidenten, die beginnen vaak bij mensen die op een linkje klikken in een mail. Tijdens audits proberen we ook vaak audit trails te volgen. Dat doen we dan bijvoorbeeld door vanaf een opportunity die er voor een bedrijf is, tot het moment van inbeheername, om dan te kijken hoe dat door het bedrijf heen gaat. Of bijvoorbeeld een medewerker die nieuw in dienst komt, tot het moment dat hij een andere functie krijgt of uit dienst gaat. En om zo te kijken of het geheel een kloppend systeem is. En dat geeft ook een goed beeld bij hoe de organisatie de zaken voor elkaar heeft. Klanten ervaren onze werkwijze als plezierig en professioneel. Dat komt omdat we geen vinklijstje afgaan, maar een echt gesprek voeren met de medewerker. Dat gesprek dat creëert een veilige omgeving voor iedereen, waardoor er ook een hele leuke interactie plaatsvindt. Wij leggen daarin wel, als auditoren, de link naar de norm, wet en regelgeving en hun managementsysteem. Hoe zit het met bewustwording in een nieuwe organisatie? We helpen graag om het ook in een nieuwe organisatie in kaart te brengen. Lees over onze werkwijze op decra.nl/audit.